We hebben gedacht met het Deltaplan dat wij technisch de zee de baas konden zijn. Ik dacht dat ik het kende, maar ik ken het water nog niet. Het is mijn vriend en het is mijn vijand. Waar we nu staan staat sowieso elke winter een meter water. We zijn zeg maar een beetje los komen te staan van iets waar we in ieder geval in de Nederlandse geschiedenis juist heel erg mee verbonden waren, dat water. De klimaatomstandigheden zijn dat we meer extreem zullen zijn. Preventief zijn we heel goed in mooie dijken maken. Maar als het nou echt een keer misgaat, ja, wat gaan we dan doen? Je moet echt veel meer kijken naar andersoortige oplossingen. In die zin moeten we eigenlijk al slimme, toekomstbestendige oplossingen verzinnen. Als je dan een plek hebt waar het water naartoe gaat, is dat gewoon veel beter. Dus ik denk dat de behoefte aan waterbesparende maatregelen steeds groter wordt.